Miljoenen kinderen in 24 landen lezen de boeken van Paul van Loon. De in Geleen geboren kinderboekenschrijver put voor zijn verhalen, zo zegt hij zelf, uit een andere werkelijkheid, die te beleven is in het Limburgs Museum in Venlo. Ja, ik heb hem net in Vogelvlucht voor het eerst gezien, want hij is net klaar en ik ben best overweldigd door alles wat er allemaal is. En vooral dat als je hier kijkt, het meeste daarvan komt uit mijn werkkamer. En het meeste moet ik ook allemaal terug uiteindelijk daar naartoe. Ja. Ik snap niet hoe ik het allemaal in mijn werkkamer heb kunnen bewaren. Alleen, daar zit het in dozen en mappen en is het niet zo schitterend uitgestald als hier. Dus ik zie eigenlijk nu pas wat het echt is. En dat is nogal wat. Voor mij, voor een schrijver, om dat allemaal in het echt mooi te kunnen zien. Wat we met deze tentoonstelling eigenlijk proberen te doen, is kinderen weer aan het lezen te krijgen. Want sommige kinderen die hebben een extra duwtje in de rug nodig om een boek vast te pakken. En wanneer ze een tentoonstelling bijvoorbeeld zien, als deze van Paul van Loon, dan is dat net een stimulans om een boek vast te pakken en om de fantasie te prikkelen van de kinderen. De tentoonstelling Paul van Loon, de andere werkelijkheid, brengt liefhebbers dichter bij hun helden. Dofje Weerwolfje, Meester Kikker, de Griezelbus en Foxy de Miniheks. En stimuleert kinderen om te lezen. Nou, we hebben 4 belangrijke boeken of bekende boeken van Paul van Loon uitgekozen. Dofje Weerwolfje natuurlijk en Foxy de Miniheks, Meester Kikker en de Griezelbus. En in de tentoonstelling komen die 4 verhalen aan bod. Ze zijn allemaal uitgewerkt in een wereldje. En er zijn natuurlijk ook heel veel originele illustraties die gebruikt zijn voor de boeken. Ik vind lezen heeft 2 functies wat mij betreft. Op de eerste plaats doe je het echt voor je plezier, om te genieten, je fantasie te verbreden, te vergroten. En het is heel belangrijk voor je eigen ontwikkeling dat je goed kunt lezen. Dus hoe meer je leest, hoe beter je daarin wordt. En daarin zijn allerlei spelletjes hier bedacht om dat lezen op een leuke manier ook nog eens te bevorderen. En dat vind ik altijd belangrijk. Een exacte en rijdende kopie van de Griezelbus uit Paul van Loons gelijknamige boekenserie is nagemaakt en staat opgesteld in het museum. Maar we hebben ook nog een echte rijdende Griezelbus. Dus een kopie van de Griezelbus die op de covers van de boeken van Paul van Loon staat. En die rijdende bus die gaat naar scholen en bibliotheken toe om daar ook kinderen met taal bezig te laten zijn. Griezelbus is het boek waarop mijn schrijverschap bijna gebaseerd is. En tot nu toe bestaat de bus nog steeds. En wat is er mooier dan iets wat je bedacht hebt, wat uit je fantasie komt, in de werkelijkheid terechtkomt. En daar is, dat is voor kinderen denk ik ook heel erg leuk, van hij bestaat echt. En als ze door de tentoonstelling gelopen zijn en heel veel inspiratie op hebben gedaan, dan komen ze aan het einde van de tentoonstelling een aantal schrijftafels en bureaus tegen. Eentje kunnen ze zelf gaan schrijven. Het verhaal dat Paul van Loon gestart is, dat moeten ze zelf afmaken. En een ander bureau kunnen ze aan de slag gaan als illustrator. En tussendoor staan er nog voldoende leesstoelen om een boek vast te pakken. In de rijdende bus die in het SIF-gebouw in Panningen staat, kan een spannende griezelquiz gespeeld worden. Met Paul van Loon zelf als quizmaster. De expositie is te bezoeken in het Venlose Museum.